Als je naar je zin hebt, wil ik één handje de lucht in zien. Voor de vrijheid wil ik twee handjes de lucht in zien. Al die gezellige mensen, drie handjes in de lucht voor de vrijheid. Dus met Jack Chirac. Allereerst, hoe gaat het, man? Ja, gaat goed, man. Gaat lekker. Ja, ja, zeker, zeker. Ja. Genoten van je show? Ja, maar het was echt leuk. Leuk publiek, ja. Leuke show, man. Dat is, Het thema van dit jaar is natuurlijk Geef Vrijheid Door. Op wat voor manier zou jij je vrijheid willen doorgeven? Dat ik mijn kinderen later de vrijheid door kan geven die ik heb in leven. En dat is ook door middel van financieel en ook door niet te streng voor ze te zijn. En ze gewoon goed te begeleiden. Ik denk dat dat een... Dat een mooi antwoord is voor die vraag. Ik vind het een heel mooi antwoord. En dan kom ik eigenlijk bij het volgende. En ik heb het ergens gelezen. En daar wil ik echt een antwoord op hebben. Waar heb je je eerste salaris aan gesplashed? Nou ja, in het kader van financiële vrijheid dan. Maar, mijn eerste salaris ben ik op vakantie naar New York gegaan. Dat ja. Nou, tenminste, mijn eerste geld wat ik met muziek heb verdiend. Niet mijn eerste salaris ooit. Maar mijn eerste beetje leuk bedrag wat ik heb verdiend, ging ik naar New York. Heb ik een penthouse gehuurd. Heb ik al het geld opgemaakt in 4 dagen. Ja toch? Ja, gewoon, je moet ook leren met geld omgaan, toch? En dat kan je ook... Je moet ik denk ik de extreme kennen. Je moet ook leren wat geld wel kan doen. Dus wat je wel allemaal met geld kan doen. En wat er gebeurt als je het, zeg maar... allemaal uitgeeft en dat levert je ook niet heel veel op of zo. Nee. Het is heel leuk, maar ja, dan de volgende maand kijk je in de spiegel en dan denk je, ja shit, en nu? Ja, dat moet je ook een keer doen, toch? Ja, man. Heb je ook het idee dat je zoveel freedom hebt om tracks te bossen? Of staat er een druk achter zo'n Chirac? Ja, er staat wel heel veel, zeg maar, er staat wel heel veel druk achter, maar tegelijkertijd heb ik wel... vrijheid genomen om soort een jaar niks uit te brengen en een jaar geen muziek uit te brengen. Maar dat wil niet zeggen, ik voel wel eigenlijk een soort meer druk dan ooit. Want nu ga ik een album droppen en zo. En nu wordt het echt. Nu kom ik echt op het punt dat ik voor mezelf produceer en dat ik zeg: ja, als je het nu niet tof vindt, dan vind je mij niet tof. Zeg maar, want dit vind ik echt tof. Normaal werk ik voor andere mensen. Ja. Vind ik het ook heel leuk om te doen, natuurlijk. Maar dat. Dan beledig je meer hun, zeg maar. Nu wordt het soort persoonlijk voor mij. Wat ik uitbreng nu en de komende tijd, dat is wel voor mij dat ik denk, ja, dit is echt wat ik heel hard vind en waar ik voor sta. Dus ik voel wel meer druk dan ooit, maar ook, ik heb wel meer vrijheid genomen dan ooit. Ja. Dus dat is een beetje dubbel. Album. Wanneer komt die? Ja, ik heb gezegd dat ik mijn best ga doen om het voor de zomer te droppen. Ik weet eigenlijk helemaal niks. Gewoon op dit moment weet ik niet wanneer mijn album komt. Ik kan in principe nu een album droppen, maar ik heb zoiets van, ja, het moet steeds beter en steeds beter. Ja. Ik denk wel dat het na de zomer wordt, maar ik denk wel dat ik wel dingen ga releasen voor de zomer van mijn album. Dus het wordt een soort, ik ga het net wel of net niet halen, zeg maar. Zeker. Chirac, Promario, Break North, Bevrijdingsfestival, Sena, we got you. Peace!